Oké, Jannes. Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Ja. Goedemiddag, ja. Van Salzburg. Ja. Welkom in Salzburg. Wij gaan verder met deze keer Oude stad bezoeken, hè? Ja, Oude stad, ja. En Ja. gaan jullie met ons mee eigenlijk kijken? Ja. Nou, ik zeggen. Dat jullie zijn nou tot ziens. genodigd. Ja. En Kom op kijken. het begin wij al vragen, natuurlijk. Wat like, Subscribe. subscribes En delen, hè. en delen. Ja. Ja. Gaan jullie Dan met ons mee? kunnen nog meer voor jullie doen. Ja. En geloof me, die stad is prachtig. Ja. Deel hebben jullie al gezien. En het tweede deel gaan jullie nog met ons kijken. Ja, gaan jullie met ons Kijk mee? eens voor dit prachtig. Ja. Jo, Ja. tot later. Tot later. Doei.
wij zijn voorbij. Nee, dag is nog niet voorbij. Nee. Gelukkig niet, omdat wij zijn nachts om 2, 3 uur. Maar lekker, we hebben deze dag gedaan. Toch Jan? Dat is zeker. En het geluk dat wij mooi weer erbij hebben, veel gezien. We zitten lekker even op het terrasje, jij een glaasje bier, ik een kopje thee. En we gaan straks nog even uitrusten, dan gaan we nog even wat eten. En dan even wat rusten. Ja, en daarnaast, we gaan nog niet veel zeggen, Jan. Nee, maar nog een verrassing. Ja, dat is toch een verrassing. Omdat ja, we hebben inderdaad veel tijdens deze ochtend gedaan. Ja. En kijk eens, ja, we hebben zeker waarde. Een van de plekjes van de lijst wat have to see in Oostenrijk. We hebben Hohenzollern Fortress, dus kasteel op de berg gezien. We hebben een mooie oude stad, Dom, kathedraal van in Salzburg. Ja. We zitten nu in prachtig Mirabel Garden en bij de kasteel Mirabel. Dat is toch prachtig locatie. Ja, zeker. Ja, we hebben eigenlijk een mooie oude stad gekeken. Ja, veel gezien. Ook Francis klooster met prachtige tuinen. Ja, uitzicht. Ja, dat was eigenlijk een dag, hè? Ja, zeker weten. En nu nog wat, en zeker we sluiten deze, maar die kunnen jullie later zien, dat kunnen we zeggen. Ja. Als niet wissel, dat gaan wij toch vanavond prachtige nachtsessie maken voor jullie. Als het weer toelaat, dan gaan we dat doen. Ja, als het niet onweersbuien, en die hard alleen regen. maar buien, dan kunnen wij dat doen. Dan kunnen we gaan. Als het niet hard regent, het moet niet hard regenen. Maar als het statig regent, dan gaan we kijken wat kunnen we voor jullie maken. Ja, maar nu, we bedanken aan jullie voor deze dag met ons. En ja, wat moeten ze niet vergeten, Jan? Skype. Subscribe, En doorsturen, like. En doorsturen. Ja. Dat is een mooie video en we kunnen meer video's voor jullie maken. Ja. Dat Jan zegt, jullie moeten niet vergeten, hè? Nee. En ik moet nu zo zeggen, tot ziens en tot de volgende keer. Ja, joe.